Volgende onderdeel dat ik wil behandelen is de anatomie van het haar. Nou, zoals ik al zei, over het hele lichaam verspreid vinden we haarzakjes, behalve op de handpalmen en de voetzolen. Het ligt gelegen in de dermis, de tussenlaag. En je ziet eigenlijk al in dit plaatje dat je de wortel, het haarwortel, een beetje in de subcutis zelfs kan vinden. De laag van de haarwortel is niet zozeer van belang waar die ligt. Op de hoofdhuid zit hij meer in de dermis, de rest van het lichaam zit ietsjes dieper. Hij heeft nu geen directe gevolgen, later hebben we het over de haarwortelontsteking. Houd ermee rekening met als het haarworteltje wat dieper zit, met name het anogenitaal gebied, intermammair zoals we het noemen, eigenlijk volgens mannelijke haringspatroon, behalve onder de nek, om het te zeggen, heb je iets meer kans op een diepere infectie. Daarnaast is er bij elke haarzak een exocrine zweetklier. De exocrine zweetklier is een zweetklier die over het hele lichaam is. Ik vertelde net al dat het verschil tussen exocrine en aan de andere kant apocrine. De apocrine zijn met name rondom de oksels, in de liezen, het anogenitaal gebied in het geheel. Die scheiden dus ook iets meer geurstof uit. De exocrine zweetklier vinden we overal, dus ook bijvoorbeeld als je flink gesport hebt op de armen en op de benen. De talgklieren, hier mooi vormgegeven door een wikkeling, die zich uitmondt deels direct op de huid, deels op de haarzak zelf. Er wees overigens net een zweetklier aan. Met de girering, de golvingen van, is hetzelfde. En uiteraard de kleine spiertjes die de haren overeind kunnen houden, de musculus erector pili. Dat zijn hele kleine spiertjes. Moet ik zeggen dat ze op dit plaatje moeilijk te zien zijn, maar hier in het midden zien we er een. Het welbekende kippenvel idee is niks anders dan die spiertjes aanspannen. De normale haren die zo staan, gaan eens rechtop staan. Ook zie je die haartjes niet. Je ziet wel de uitmonding van het haartje, dat komt ineens omhoog. De video zei het al, enige functie van de haren. Vroeger had het nog een andere functie, maar nu met name om warmte vast te houden. Kijken we dichtbij bij een haar, bestaat hij uit drie onderdelen. Met name de haarwortel, die uiteraard in de diepte zit, en de haarschacht. Nou, dit is de haarschacht in een elektronenmicroscopie opname, waarbij we duidelijk de lamellen zien. De lamellen noemen we de cuticula, de buitenste laag van het geheel. Die noemen we de dermische laag, cuticula is de mooiere naam ervoor. Eigenlijk betreft het deze alle drie de lagen. Dit is een relatief dode structuur. Het heeft verder geen functionele eigenschappen behalve dat je de binnenkant van de haar beschermt. De cortex, de werkelijke haar noem ik dit maar. Dit is de stevigheid, de opbouw van de haar zelf. Bij bepaalde aandoeningen, waarbij bijvoorbeeld een verminderde schildklier zien, zien we nog wel eens dat haren kunnen afbreken spontaan. Dan zien we met name dat de cortex behoorlijk onderontwikkeld is. En de medulla is het centrum. Overigens, de cortex bevat het pigment. Dus de haarkleur is afhankelijk van de melanine die in de cortex bevindt. De medulla is hier nog getekend. In het begin van de haar zit er nog iets in de medulla. Dat zijn de actieve cellen die vanuit de haarwortelzak meegroeien. Als de haar langer wordt, kan deze gewoon hol zijn zelfs. Ik zie wel een paar dames met wat langer haar. De uiteinden van de haren, met welbekende dode punten. Is deze medulla helemaal leeg. Groeifase van een haar, ik ga kort doorheen. Eerst de anagene fase, dat houdt in de groeifase. De haar ontstaat in een haarwortelzakje en groeit uit tot een haar. Vervolgens krijgen we de volgende fase, de catagene fase, de differentiatiefase. Welke kant op gaat die? Is het een baardhaar of is het een hoofdhaar of is het een schaamhaar? Het zijn verschillende haren, er zijn nog een paar andere vellesharen, onder andere. Ook neusharen kun je op een andere groep gooien. In die fase onderscheidt het zich van de andere haren. En de telogene fase is de rustfase. Deze hele drie fasen bij elkaar is ongeveer 6 tot 7 jaar. Dus dat houdt in, op het moment dat een haar zich vormt, 6 tot 7 jaar later valt hij uit. Nou, hoeveel haren verliezen gemiddeld per dag? Zo'n ronde 100 tot 150. Ik krijg met name in de winterperiode heel veel patiënten die zeggen ik heb overdreven veel haarverlies. Dat heeft alles mee te maken dat we in de winter iets meer haren verliezen dan in de zomer. Dat kan soms wel eens tot 200 zijn. Heb je kort haar, dan valt het minder op. Heb je mooi lang haar, dan valt het zeker een stuk meer op.
Overigens is het wel zo dat de fase korter wordt. Dus de 7 jaar wordt korter. Meestal de 4, 5 jaar op het moment dat je boven de 70 komt. Dus met ouder vandaag hebben we iets minder haar. Dat merken we zelf ook, dat we wat dunner haar krijgen. Iets meer op de schedel zien.